Ekran! Ekranen geef niet op, als warende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u eure eigen schuld hast, dat u hier wie bent, mocht u die vrij aan het programma. Zo welkom Ruben Chilavara. Vijfmaal reden we over Ruben zijn leven, waar hij opgewassen was, waar hij als kind gespeeld had en een ruwe tarp opgewassen was. En we hier ook waar hij dan ook eenmaal mes verzopen was en laat hij ook in de jugendtijd een beetje geen onje was, een beetje rebellisch was. Aber Gott leidt am nicht angekommen, und man hat einmal ein Accident, hat ein Mess angekommen wie. Gott hat sein Leben bewahrt. Und dann wie unsere Zeit fällt mal alle, wo gehen wir dann wieder rüber? Ja, zijn schwaar leven, dat brengt in werkelijkheid, zou je dat een onvrede hoort, ja. En die eerste schluppen, wanneer het eerst uitgangsavond is, ik heb maandje het moel krijg weens ik nicht vrede gehoord had, zou je dat een onvrede gehoord had, dan heb ik einfach pellen geschlupt, omdat ik daarna een beetje sluppen kan. Ik wil je nog een beetje uitdrijven. Ik was daar waar je arbeid, dan heb ik daarna pellen geschlupt, dat ik een paar stunden daarna sluppen kan. En de druk in mij werd allemaal geraten, dat je wassen, maand en maand. En ik weet van enige gelegenheid, waar ik dan een droom had, waar ik einfach der Haal zag, ja. Wo ich mich sehr danach geängst habe, wo ich einfach eine Rolle 4 zag, waar der abscheimt, dat wir der Haal und da soll ich nicht lernen. Ich zie dann in eine große Angst abgeweicht und wart an, ich zie noch hier, ja. Und ich wart an, ich moet mich helpen, ich kann es nicht wieder. Und dann... Dat Duits dan ook, oder? Ja. Dan heb ik me opgemerkt en ze hebben me halt gesagt, 18 kilometer auf. Ik wist dat op daar steht, du hast eine Person, du kann eine Hand fahren und sich mitteilen, ja. En du ziet dan Hand gefahren en der Mann nahm sich Zeit für mich en dan heb ik me mitgeteilt. En ik mocht het einfach sagen, dat es so sehr geht. En ik heb me dan so sehr geht befangen. Wie gesagt, ja, viele Menschen, die sagen, ich kann das selbst, ja. Aber wer leicht das erst, wenn einer sich mitteilen kann. Und dann habe ich die ganze Sache, ich bin ja ein Seelsorger, der wird mit mir töpft, dann habe ich die ganze schwere Last, was ich also sehr lange mitgebracht habe, habe ich dann töpft nach Jesus gebracht. Ich weiß, wie ich in einer Stuhl saß, in einer Office saß, in Throne wäscht, und wie ich teile mich mit, und wir haben gebeten, und dann mit einmal dann später ich, weil diese ganz schwere Last, was ich mitgebracht werd van mij afgenomen wordt. En ik heb zijn diepe vrede gehoord. Wow. Diepe vrede gehoord. So, nu had Jezus im Hort nu... Ja. En kun je dan weer slopen? Ja, dan kon ik slopen. Okay. De dievel die was verloten, ja. Die had mij zo gepleegd, die wie ritje voor. En Jezus weer mij hoort neergekomen en dan kon ik slopen en dan had ik vrede. Wow. En dan bracht ik geen sloephellen meer, geen sloephellen. Ganz te zien. Dan bracht ik geen alcohol meer, dan bracht ik geen sigaretten meer. Nu had Jezus den Platz gevallen. Ja, nu had Jezus den Platz. Wow. Willen deze oude feilen nog mal terugkomen, oder wird das ganz weit? Nee, willen terugkomen, ja. Aber ich würde sagen, als voetste, wo ich dann wirklich durchfänge, da ich den Frieden hat, kriege ich da durch im Haus vor, wenn es der Feind erst ja alle wären. Ja. Und dann habe ich gesagt, ich weiß, dass meine Sünde sind verzeiht. En die zijn rein alle verzeiht. En dus dort heb ik dan 3 gezongen beim Treiffahren. Ik moest ja 18 kilometer Treiffahren. En dort heb ik dan, ik mocht 2 Versen erwähnen, wat ik me dan zo geprägt habe. Het Johannes Kapitel 1, Vers 9, wo Jesus sagt, dat 1. Johannes 1, Vers 9, wanneer wir onze Sünde bekennen, dann ist er treu und gerecht, dass er onze Sünde verzeiht hat und reinigt uns von alles, von alle Therese. En de andere Vers, wat ik me dan geprägt habe, geleerd habe, dat we Johannes 1, Vers 12, die wordt am abnemen, die en wat aan zingen noemen leven, dat zijn God zien niet kennen. Die 2 Vers, die neem ik wat van jou om leven, wat van jou met im leven. En die leidst du dort neerschrijven, dat die ook leven wordt. Krijgt ze dat. Krijgt ze dat. Sehr gut. Dat vroeg ik die ook krijg, wenn ich weiß,
Wir glauben einmal, dass bloß alles hast dich eben an was Ja. alle vorbei sein. Ja. Aber der Diebel, der ist sehr klug. Und dann erklärt er mal, wie klug er sein ist. Und den Diebel dort dann einfach wiesen, du erst Vergebung und dann erst vorbei. Wir kennen weiter dort, wie Gerat sind. Ja. Fragt mich sehr, Trini, Geschichte. Was sollst du dann bloß nun, wirst gleichlich, dass du Gerat wirst, oder was passiert heran? Die ik moet die zei, Edward, de vangt in meinem Hort ein Vieh an zu brennen. Okay. Weißt du, von was von Vieh ich rede? Na, nicht, dass ihn hört, aber wohl verbrennen. Ein Vieh vom Himmel, ein Vieh vom Helden Jesus. Ja. Wie fängt ihr dann Apostelgeschichte Kapitel 2, wo die Jünger gefällt worden mit dem Helden Jesus und wo die anfangen zu reden. Und sogar an andere Sprache. Und da fängt ein Vieh in meinem Hort an zu brennen, das kann keiner uitschillen. Ik glaube, het wordt zeer wichtig zijn om ik dat eenmaal vertalen. Dat ik had je mee bekeerd en ik had een vrede gehad. Maar ik had je veel zaken gedaan wat ik niet kon zullen laten. Okay, ja. Mocht ik eenmaal alle verschuldigd. Ja, mocht ik eenmaal zeer klar vertalen. Zum Beispiel, wie wir op een steden im Restaurant en dan werd in mijn eigen leven, ja, werd bij je gedronken. En dan werd hij, laat je bij je, wedden werd op een andere dash abgedreigd. En dan brukte je dat niet betalen, ja. En er staat verschiedenste zaken gedreven in mijn eigen leven. En niet dat me dat je beste pleven. Die riemde ik alle op. Ik kreeg vrede, als ik niet bekeerde, dat vrede wordt. Maar bij deze zaken, ik zie veel steden hiervoor en hij zei, wist je mij dat wel vergeten, of wist je mij dat verzeihen wel, ik had dit en dat een jaar gedaan. Er moet ik nog wat holen. En wat ik een zaak wat ik erwähnen mocht, want ik wil eenmaal een police voeren in mijn eigen leven, ja. En ik wie niet bekeerd. En mij leidt dat niet toch. Mij heeft dat niet toch gelaten. Bad ik dat we een andere kolonie, ik voer de haan en die weer niet thuis. Ik zag met hem op en dan zei ze te mij, die heeft van die hoorschen dag een hotel en die is nu maar niet hier. En dan geven ze mij de telefoonnummer. En dan zie ik nog her voor in het huis. En dan riep ik hem aan en dan zei ik, stel ik me ver en dan zei ik, denkt hij dat nog dat hij mal heeft een mens ongevoeren wil als de politie wordt? Ja, zei hij, denkt me, zei ja klaar. Ik zie de mensen, ik wil voor mij zaken gelijk staan, wens mij laat het allemaal nog niet los. En dan hebben we de zaken klaren, ja. En ik geloof, die zaken, die speelden in mijn leven ook met dat ik meer vier van Helden Jezus schreeuwen kan, ja. Dat je ook gehoorzaam wordt. Ja, dat ik gehoorzaam weer. En dat vier, dat vangt in mij aan te brennen, dat vier van Helden Jezus. Nu moet ik andere mensen zeggen, die kost ook vrij worden, en die kost vrij worden. En ik kijk niet aan hem, en ik kijk niet aan hem. En dan zie ik sogar in de stad waar we woonden, een oudere man hiervoor, en zei, kijk maar, die kost vrede met God merken. Ik kon dat niet van mij behuilen. Nu moesten andere mensen dat ook ervaren, van dit wat ik beleefd had, ja. Maar daarom jij dat evangelium krijgt, dat is niemals een zaak plus voor mij, dat is voor allem daar. Ja. En nu had ze dat, zo de hele Jezus, die vier die voets door nog aan, dat die ook zo dat voorbereiden. Maar rein krijgt dat. En ik kan wel stil zijn. Ik kan, dat merkt dat ik dan wat doorgaan. Ik maak een missionaar voor. We hadden een missionaar te die tijd wat ik me denken kon. En mijn kolonie, dat we een oudere man al. En ik zie dan doorgaan je voor en hij zegt, ik kan niet Spanisch. Maar wil ik vielleicht met arbeiden gaan in een mission. En dat mocht ik ja hier eenmaal zo klar betekenen. Weet je wat, Edward? Dat heeft mij zo op een band gebracht dat ik niet 20 jaar gewacht heb. Dat je je mensen die staan 30 jaar aan en die weten nog allemaal niet wat de haar van hen valt. Niet zo? Ja, ik weet. En dat ik me aan de arbeid merk, van 19 jaar, toen ik 30 ving dat in den vrede had, dat ik dan aanvoer en vroeg, kan ik ergens voor met helpen? Je zei, wat is die arbeid was? En ik zie beelden zei voor hij was. Dan zag ik te mij, krijgt zijn mensen brukken op een missionsvlek. Die brukken niet alle kant steeds eten. Die zijn al een klein beetje wat je want. En doet, ja. Dan neem ik me met. En dan ga ik dan film gewezen. En ik had een Spanische bezien mee. Die deed predje. En ik deed film wijzen. En de mensen die hebben heen op. Ik wil me bekeren. En dat me krijgt ze zeggen. Dat $4. Maar je naam dan op je uit, hè? Dat dollar bereiden. Ja, dat dollar bereiden. Zo komt ook wanneer nach de Taufe hängen, als du die bekeerd had, als du die leven angeändert had? Zo ja, welcher Punkt. Ja. Ik had je mij dan bekeerd en had je vrede gehad en dan had ik me dan aangemeld en had me Taufe gelaten.
jij vindt klare Zeugnis, wat mij wichtig weer, dat Zeugnis, wat ik voor de mensen vertalen durf. Als ik met toffe Leute, we hadden die Rotsfahrer toffe, hadden we nog dat er een testimony gegeven worden. En wenn Menschen nu zijn naar mij komen, en werden beweegt weer daarvan, en zeiden, wie gaan voor die gebed, wie gaan voor die gebed. Aber in Wirklichkeit, wat ik vierde had te zeggen, dat ganz dalste, glaube ich, wat mij doorgaan gedreven heeft, wat God ergeet heeft, dat zijn de gebeden van mijn moeder, dat ik geraad word, en dat ik nu ook deze schritt in het hoofd wil. Wow. Ik vrees me zeer voor die leven, wat je dat alles zegt, zo mensen voor die gebed hebben, en waar die zo 100% omdraaien is van een oude leven naar een ganz nieuw leven. Maar wat ik terug naar jullie wel, im eerste programma reden ze ervan dat dienen meer, dat je niet zeer tevreden was, dat je dronken had en met zijn fortig zijn, bloß met zijn roer en dat je dan omgevallen was en dienen schwer oudere staal. Ik niet zo ver, waar dat niet zeer vrij was. Hè? Wat passiert met dat Ganze wieder? Ja, die waren niet zeer tevreden, schwer ouderen en mijn vriendin, mijn Mial, ook niet zeer tevreden met. Maar nu is ik dan een ander leven, niet het leven aansluiten, dat je dan dreht zich dat Ganze door ook. En ik durf mijn, wat nu mijn schwervoerder is, am vrouw, als ik me bevrijen durf. En we hebben aanstaan al ganz jong hebben aanstaan bevrijd en angefangen dan einfach dem Herrn te dienen. Ja? Wow, freut me sehr dafür. So, die wirst all Jesus zien kent, als Gott zien kent, als die befrieden. Krijgt es dort wieder, ich wir all Jesus zien kent. Okay. Sehr schön. Und hast du zum Schluss noch irgendein mutmerkendes Wort oder irgendein Wort für den Tauhierer, was einem vielleicht können mehr helfen? Ich möchte dem Tauhierer sagen, jedem Einzelnen sagen, wenn die bekehrt hast oder bekehrt das, wacht nicht 2 Jahre oder 5 Jahre mit dem Herrn zu dienen. Fang kurz an mit dem Herrn dienen. Dat brengt de kracht dat het 4 van helden is, dollar en die aanvragen. Ja? Dat mocht ik dir mitgeben. Vielen Dank, schön, Ruben, für deine Vier, auch für dein Zeugnis, was du mitgeteilt hast. Und ich freue mich einfach für dein Leben, auch wie bald noch wieder. Ich habe noch ein paar Fragen, aber das wird nicht hineingehen. Das war wir dann im nächsten Programm, und ich dann das nächste Programm einschalten. Sehr, sehr interessant, wo sein Leben von der ist, wenn die neugierig sind. So, dort wollen wir dann aber nächstes Mal wieder gehen mit. Aber was ich nu sagen will, krijgt diese 2 Verse, was ich sage. Das ist 1. Johannes 1, Vers 9, nicht so? In Johannes 1, Vers 12. Ja. Wo das in einem Vers sagt, dort, wenn wir unsere Sünde bekennen, dann ist die Trügerei verjährt oder alles. Er schmittert weich die Sünde. Die sind nicht mehr da. En ook wanneer we Jezus aannemen, dan hebben we ze niet kinderen worden. Dan hebben we de macht, Gottes kinderen te zijn. Dat mocht ik die van jou ook mitteilen. Wanneer du nog niet weet, als du Gottes kind bent, merk dat van jou nog klar. Dus vrede is ook voor die hier op je gekomen. Jezus is niet bloß voor mij of voor Ruben gekomen, der is voor allen gekomen. En neem Jezus van jou nog aan, zie niet. Wanneer du niet weet wat je doen is, dan voor een vriend wat die helpen kan. En vrouw, am wel kan ik dat zeker zijn, dat ik van jou Jezus heb. Mocht God die zegenen en tot nächste Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.